Jan van der Meer is ons coach hier in de studio. En we zullen met hem over de pelgrimswandeltocht. Nou ja, wat dat correct inhoudt, dat kun je Jan denk ik het beste zelf even vertellen. Wat is het? Ja. Nou, de pelgrimswandeling is ontstaan naar aanleiding van mijn 10-jarige bestaan dit jaar. Dit jaar bestaat met voor mensen bestaat 10 jaar. Begeleiding en ondersteuning bij sterven, afscheid en rouw. En mijn 4-jarig jubileum heb ik mijn feestje hier. Maar ik denk, nou, met 10 jaar kijkers wat wij weer omgaan. En God met mijn eigen zoon is aardig goed, maar ik tref een heel soort andere mensen werd het net goed met God. Die kom ik zien in mijn werk, die ziek binnen en die elke dag opnieuw weer vechten maken voor het leven. Dus ik denk, nou, laten we met dit jubileum het zoals doen voor het goede doel, wat we weer omgaan. Dus van zij de pelgrimswandeling eigenlijk ontstaan. Dat is voor het goede doel. En wat voor goede doel ben dat dan? Het eerste doel is het KWF, het Koningin Wilhelmina Fonds, de Kankerstichting, beter bekend. Het tweede goede doel zijn de kliniekclowns en het derde goede doel is de VPTZ. Dat zijn de vrijwilligers die het waken bij mensen thuis of in een hospice. Mensen die in een hospice werken, op vrijwillige basis. Dus die drie doelen. Ja, hele mooie doel. Ja. De tocht is van Moddergat naar Apelskeer, begreep ik, hè? En, dat is het eerste gedeelte. Hè? Volgend jaar komt het tweede gedeelte Midden-Nederland en het tweede gedeelte Zuid-Nederland. Okay. Het eerste gedeelte is Friesland. Ja. Ja. En wanneer zal dat plaatsvinden? De wandeling begint op 21 oktober. Maandag 21 oktober om 8 uur maas vanuit de Sint-Antoniuskerk in Peerses Moddergat. Dus dan begint er. En die rent tot 2 november. Ik ren per dag ongeveer zo'n 22 kilometer. Tot 2 november. Dus nou wel druk aan het oefenen? Of, ik ben al aan het inrennen. Ja, ik ben al aan het inrennen. Ja, ik denk dat dat ook wel een beetje maat of net. Ja. Je kan er net ik doe ook gemiddeld halve kilometer duizend. Dat doe ik mijn makje. Oh, dus ja. dat doe ik dan net 14 dagen achter elkaar. Hè? Dus dat doe ik dan wel. Dat doe ik nog dan net. Maar het gaat wel goed komen. Het is ook een beetje wilskracht natuurlijk, wat de piek op zijn. Ik hoor alleen maar te denken over wat mijn cliënten matten in de street van het leven. Nou, dan is dit niks. Dus dat hoort me erop bij. Ja, mooi. Dat ging wel, hoe dan ook. Ja. En mensen ken ik mij herinneren, toch? Ja, er zijn nou een liedje 50 mensen die het ongeveer halen mij erin. De meewerkers van het crematorium in Dokkum, die rennen een heel groot deel mij vanuit Peers. Directie ek van het crematorium daar. En de meewerkers van het crematorium in de Pijn, die rennen mij van Rottevallen tot Ondrachten. En zo zijn er ook al je individuele mensen die zich gewoon melden, groepen. Er zijn nog zo'n 50 mensen die ik verdelen hoe de hele tocht eigenlijk. Zodat ik op de hele rit enkele mensen mee ga. Want de bedoeling is ook om die 20 kilometer wel hoe de hele dag uit te smaden. Zodat we onderwijs ook praten kennen hoe de dingen. Even rustig zitten kennen, genieten kennen van de natuur. Ik hoef net die 4 uur erin. Ze kennen de hele dag hoe de waan. En dat maakt het zo'n wandeling, nou, ek mooi. Omdat ze het met mensen hoe dingen haast. Ja, dat jou misschien ook wel een extra lading, zeg de gedachtendrek achter, hè? Ja. De gedachtendrek achter. En aan de andere kant, ik benaderen uit mensen door Harkema bijvoorbeeld. Die zoen wel graag mij erin willen, maar die ben dan bang dat het alleen nog goed geloof is gaan, omdat er pelgrimswandeling. Maar dat is helemaal niet zo. Ik ben gewoon gesprekken hoe het leven met mensen toe gaan willen, daar kennen we toe gaan. Pas ik me in jongen. Ja. Dus dat kan van alles wezen. Kan van alles wezen, wat mensen maar willen. Ja. God ik om die ontmoeting, die is haast onderwijs. Ja. Kennen er nog meer mensen zich gewoon melden? Dat ze absoluut, denken van, ik wil mij erin? Ja, dat kennen we gewoon. Dat geldt ook voor doneren. We hebben vannacht het streefdoel bereikt. Ik hier doel €6.000. En vannacht ben we daar ook heen gegaan. Dus het doel wordt weer wat oprekt. Er kan nog meer bij, zeg ik dan nou. Ja. Dus het doel weer 2.000 voor elke stichting. Nou ja, vannacht hebben we dat doel van 6.000 behellen. Nog een week verder, dus dat is eigenlijk heel best. Ja. En er staan nog een aantal donaties op de planning die meestal haaltas zijn, maar die gaat nog net hoormaken. Dus het groeit nog. Maar doneren kan nog steeds. En waar kan dat dan? Dat kan op pelgrimswandeling.nl. En daar zit een doneerknop. En dan kan mensen zelf een bedrag invoeren of een standaardbedrag. Maar ja. En dan voor iedereen die doneert, wordt ik een steentje maken. Misschien nog van namen erop. Dus je draagt ook letterlijk je steentje bij. Oh, en die steentjes willen alle je op mij meedroegen op die wandeltocht. Dus ik draag de last van andere mensen draag ik mij tijdens die wandeling. En na de wandeling krijgen mensen al een eigen steentje of zo'n ding. Dus, mooi, symbolisch. Ja. Ja.
Dus nou ja, het is nog 9 weken, dus er kan nog, er kan nog een pruttenmeisje zich aanmelden. Ja. En inderdaad, doneren is hartstikke een weg. Ja. Het is al je makkelijk te vinden, volgens mij, als ik het zo heb. Pelgrimswandeling.nl en het missen komt automatisch weer uitleggen hoe de pelgrimswandeling en onder ons zit de doneerknop die het verwijst. En dan kreeg ik voor de bevestiging dus doneerd haast. En dan dat moet goed komen, ik het mee. Ja. En tijdens de dag, ken je mensen die net maar rennen, die hebben een soort van valje? Of, er komt een blog. En die blog die gaat van de week in werking. Ik had toen zei van, als het bedrag bereikt is, dan begin ik te bloggen. Dus vanaf deze week begin ik met de blog. Die kan mensen ook volgen. En dat is op ik op pelgrimswandeling. Alles gaat via pelgrimswandeling.nl. Ja, om het mooi centraal te houden. En is het natuurlijk makkelijk te vinden voor iedereen. Ja, dus hartstikke leuk. Het is een bijzonder doel. Ja. En een hele mooie manier om die zien hier te vieren, zeg maar. Het is wat nu weer in deze context. Maar het is ook mooi en dankbaar dat je in deze zien hier voor mensen er wijzen mocht. Zo is het ook zien. Ja. Dat is, zo zie ik het ook wel wat. Nou ja, en in dit zie je hier natuurlijk een prutte verschillende dingen meemaken. Ja, ik omrekenen, dan ga ik ongeveer in een 2200 families zitten in deze zien hier, als het alles rek is. Dus dat, dat ben prutte mensen. Ja. Nou ja, en dan komen waarschijnlijk nog een prutte mensen bij. Want, ik stop nou net met werken. Dat zo krijg ik Ik stop nou net met werken. Dus, nee. Nee, klopt. Dus misschien moet zien hier weer een oorreactie. Waar is dat zezen? We hebben mensen van de dag, hè? Dat weet ik als geen oor. Dus wie zal het zeggen? Zij is het maar krijgt. Nou, in ieder geval een prutte succes. De komende tijd, maar je hoeft niet nog. En maar de tocht zelf natuurlijk. Dank u wel. En we blowen het wat volgen natuurlijk. En als het zo vier is, dan heb ik vers wel weer eens even contact. Hartstikke mooi dat ze koer.